deze, dit is mevrouw Fenne. Hallo. En mevrouw Fenne die zingt straks de rol van Nedda. En moet jullie maar heel goed opletten, de mevrouw die straks heel mooi aangekleed is en heel verleidelijk is. En zij heeft wel 4 mannen die van haar houden. En kijk eens wat een spulletjes ze allemaal hebben. Ik denk ook al dit, dat zou ik thuis ook wel willen hebben. Maar het is heel bijzonder om hier in de stoel te zitten. Goed zo, warm opzetten. Maak maar een beetje ruimte, dat jullie een beetje ruimte hebben. Doe ze maar na. En je kent. Achter je oren gaan we staan. Anders is de bellen niet te doen. En naar voren buigen. En helemaal laten hangen. En dan begin je met alles te hebben als je omhoog gaat. Laat je hoofd maar hangen. Dat Ja, is goed zo. gewoon Helemaal laten hangen. dan kom je heel langzaam naar boven. Goed zo, ja. Een keer. Wat gebeurt er met je buik? Wauw, hij gaat naar binnen en dan meteen weer